Deze dag staat volledig in het teken van de beste voorlezer van Friesland. De jury heeft beraad gehad en de winnaar is bekend. De directeur van de bibliotheek is ingelicht, papa en mama is ingelicht, de grote zus is ingelicht, opa en oma is ingelicht en wij weten er natuurlijk ook van. En jullie zometeen ook, want we gaan nu naar de school toe waar de winnaar op zit en dan gaan we de winnaar verrassen. Ga je mee? Hallo, ik ben Donna Rijkers. Ik ben Femke van de Wild. Ik ben Jorik Wiersma. Ik ben Liane Simonsen. Ik ben Marit Bosma. Hallo allemaal, ik ben Renske Smink. Ik ben Samuel. Ik ben Sanne Corporal. Ik ben Iris Rottenveel. Ik ben Lotte Dijkstra. Ik ben Lotte Lani. Nienke Hoekstra. Ik ben Annelies. Hoi, ik ben Rosalie Pilgram. Zag jou kijken en je keek helemaal blij. Ja, maar als je dat hoofd ziet en die mimiek, dan moet je toch ook van lachen. De expressie zit bij haar wel in haar ogen. Dus Kan ik helemaal mee leven hoor. Ik vond dat echt een bijzonder talent. Dan zouden we eruit zijn. En dan komen we nu bij een heel spannend moment voor iedereen die nu dit filmpje aan het bekijken is. Want je weet dat de onthulling dus nu gaat plaatsvinden. Dit zijn de ouders. En de grote zus ook. Ja. opa en oma. Opa en oma. Noah, Ja, kunnen niet ontbreken. en ik van de bibliotheek. Oh ja, ik zie het. Hallo. Het fragment boeide ons. Ik heb met grote streep gezegd, je boeit van begin tot eind. Van harte gefeliciteerd, een betere start kan je dochter niet hebben. En ik heb vanmorgen nog op de radio gehoord, lezen is het allerbelangrijkste voor de toekomst. Maar we wilden toch ook nog even jouw techniek benoemen. Want de mimiek in je gezicht, maar ook de nadruk op dingen, de expressie en de intonatie in alles wat je zei. Als het smekend was, dan deed je het smekend. Als het afschuwelijk was, dan was het afschuwelijk. En dat was gewoon heel mooi om te zien. Dus super knap. Oosterwolde de Akker, ze weet nog van niks. We gaan haar zo verrassen. Want ze is gewoon de winnaar van de Frieske finale van de voorleeswedstrijd. Ja, heel knap. Gewonnen heeft dit jaar Het is wel spannend. Femke van der Bult. Heb je enig idee waarom wij hier zijn? Ja, denk ik. Ja? Voor de... Oh! Ja hoor! Hoppakee! Kijk Nou. eens meid, ik heb voor jou een hele grote beker. Omdat jij met stip en heel overtuigend de allerbeste voorlezer van Friesland bent geworden. Oh, bedankt. Gaan we nog even vast? En eindelijk het verrassende Ja. kampioen. Onze kleindochter kampioen. Hoe voel je je, Femke? Ja, heel blij. Gelukkig. Ik heb er geen woorden voor. Had je het wel verwacht of niet? Nee, absoluut niet. Nee. 14 voorlezers zijn Ja. best wel veel. Ja, en er wordt maar één gekozen. En dat ben jij. Ja, ik ben er super blij mee. Jij bent gewoon vanaf nu, ben jij gewoon in dit jaar altijd de allerbeste lezer van Friesland.